Take you krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. No hoor not lo tambri pinu srefi, una de westra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Suriname, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. En hier hebben wij ook mevrouw Mevr Melcherts, die ook voor de Surinaamse bevolking vecht om hun Moni-karta op tijd te krijgen, zodat bepaalde zaken in het land ook geordend worden of ook een kijk krijgen. Maar mevrouw Mevr Melcherts, met wij zijn we graag weer hier. Kunt u ons nu informeren waarover en tot hoever dat van Moni-karta gekomen is? Wel, odi arkimang, odi de binnenlandbewoners, inheemse, de fotoman, de man abrawatra, de man zij ondersteunt, de bemoedigende woorden, odi tegen grantangi. Ofara unde nanga Moni-karta, mi wan tegen a Budenborgu, de a volk. Mi wan tegen de man dat we beschrijven een briefje die IMF, voor actie IMF zijn eigen beur, toch? Om kort te zeggen, we hebben zo exact over IMF. Ja, met tegen de arkimang, een arkiboom en een schrijf alles aan boom. Want die ons schrijf een briefje IMF, de IMF zijn een briefje baga, dat de pot informatie die sociale zaken, de minister voor sociale zaken, over dingen. A problema a sanse seki sa umpot die IMF. Minister geeft aan dat we bij de wan bekendmaking kom ik op de zande zo ja die minister kies een briefje
De minister maakt bekend via een mediaprogramma van Holland, geloof ik. Ategire Arkiman. Arkiman o Arkisa metaki. Minister geeft aan dat no one man no moest sta je beschikking afgetrasma. Je beschikking na voor you. Na sa minister taki mi wanlijk a doelgroep sabi. De AOV'ers, de mensen met een beperking. Deze man naar chronische ziekte. De kinderbijslag. De beschikking voor een zwakke huishouding. Je beschikking naar you, minister Takking. Attack je beschikking naar you, naar je persoonlijke sani, je no mosta af. Ginawa één Krishna. Attack toe dat een bankrekening naar je pinpas naar you toe aan een derde. En geef aan toe, in een takking, dat te wan beskopu de voor één uit. Want attack oplichters lai, toch? If wan beskopu de voor één uit, dat altijd ook de tapa een logo, je ziet, sociale zaken, een logo de, dan een handtekening voor de, voor een rokoman voor één of minister schrift teken. Dus leg u uit dat u moest daar ai, omdat oplichters lai. En aan de hand daarvan, die attakataki dati, dat UNO, gemeenschapswerkers, ons schreef een brief aan de minister. En tegen de minister, dat lukt een archi-atori, een abba-brief voor een IMF, maar een archi-abaskopu toe voor jou. Dat omdat je haar abaskopu aan, dat de gemeenschapswerker in het belang voor het doelgroep, in het belang voor de mensen vallen onder sociale zaken, dan UNO ondersteunt aan minister. Ondersteunt aan minister voor de verbetering, naar versterking die van de zwakke wang, zij vallen onder sociale zaken. Dus aan de hand daarvan schreef we een briefje, een mailing aan minister. En we tegen aan minister voor dat uit, dat minister voor dat uit, we tegen alvast over een voorstel, zou we actieminister, minister Arki, we Actueel voor een monitoring, samos praten giden, Suriname, zowel Abrali voor een inheemse naar het binnenland, we actie voor Kogona Tafra, dat we leggen je uit dat atori en een wantori voor don't denken toen ze langer. Omdat binnen je organisatie, minister, je abi de bestaande organisatie, je wijkkantoren, respectie fasie, die alle aheer doelgroep voor jou, hoe actie gebruik de wijkkantoren, voor de manga take de money draven. Voorkom, minister, voor jou lang akba, dus mij waka op en neer. Go together, look van u kan voorkom atori dat die. De wijkkantoren, de man sap de sma. If minaf wel gelegen, minaf mop op beekhuizen. Of wel gelegen, go tena gemeentelandsweg. Beekhuizen, go tena gemeentelandsweg. Roken na je wijkkantoren, dat nou aan den, sansa wa actie. En u de van plan voor jepi. En los voor een kantoren, een wijkkantoren, sa u actie voor roken na de bestaande wang. Dat we actie toe, dat ter plekke naar de wijkkantoren, je poti van een postpaarbank afdeling. Omdat het is gebleken en een samsa we opnieuw in. De man dat je wil je vinden opnieuw. Nee, was een dikke bak. De later betalers de contact voor komen wijnen. En de man moest gewoon, omdat de kon je aanmerken dat de go naar gemeentelandsweg. Dat je abi een afdeling voor postpaarbank. Dus de man langer de beschikking, de man kiest de karta, dan postpaarbank, dus de pinpasje, de Moni karta, dan postpaarbank die gelijk
tap a afdeling dati sa osreka a karta dat die kan geteken money gelijk. Dus op het moment dat je beschikking levert, je kiest je pinpas, toch? Dan a afdeling voor postpaarbank de drape, tapasem, wij kantoro, seka karta, weeking, activering, wika karta. Dan je kan go gelijk naar een pinpas voor gelichte je money. Je naam gemoro naar postpaarbank. Dus hij voorkomt dat a waka de van de. Zij ne uhale aan omdat wantori taki minister broeia de en daarom is het belangrijk dat je op een informatielijn en let van itaki ichaka na sessie dat desma moest lukken dat alle de boskopu sa je gi je volk sa de you fasaning you nanga wa logo voor sociale zaken nanga wa handtekening voor Euroko man. Zijn er weer haal aan omdat desma walopruya de minister de man geeft aan dat moende de man stort alla de money naar postpaarbank. Dus alla desma moest go naar postpaarbank voor getek de money. Mi tegen de minister taki dat we kiezen boskopu en boskopu nog mop of minister. Dus minister we wachten op jou, maar moende we kon drapen sena briefie per mail, maar we kon dan gaan de 5-6 maanden voor langer hardcopy persoonlijk, voor langer briefie geven dat we roken naar je samen voor ondersteun. Zijn dit toe uitbetaling bereik kom lukken? Ja. Sa dit toe minister Atori Taki dat ja die mensen roepen desma ik desma maar de man ne kom naar gemeentelandsweg voor contact den karta of de money. Wel misabi dat indien we roken naar een wijkkantoro desma voor een wijk sap a heer omgeving sap desma in territorie toch? Dus desma sap precies mevrouw Melcherts no doro. De met contact met mevrouw Melcherts omdat de man aba uiteenzetting voor de wijk. A controle de morenboom. En wat is er ook? Desma na paya bus. Desma paya zo voet bus monitor weg de taxi go naar gemeentelandsweg en de man is in desma go bakken. Dus een heel oplossing zou me wel geven aan of sa unulik gemeenschap werker wel geven aan minister we dohoren chateau. Tang roko na you wij kantoren you ab de organisatie in you oxelba toch adena yukba no go volgens dissimina wan tak voeren omdat mina wan chabruya dus dat we actie aan minister en over de inheemse nanga de maron dat we actie toe omdat we tak nanga den kaptein dat hoor wan crew toe nanga den dat leg de man leg u uit in soort fasie die kan jepigi a binnenland zowel de inheemse dorpen omdat we leer voorhoef ding if je arkidens ma dat je een kontapa oplossing omdat soms denki dat je kan cha oplossing gidesma maar desma schreef je voor arkidens ma dat je zie dat oplossing kan komen dus sa u actie me want tegen desma IMF zijn een briefje die uno dat je met contact naar de minister voor sociale zaken. Sociale zaken, ons schrijven een briefje die minister voor sociale zaken. Dat onder bereik de gemeenschap werken voor ondersteuning voor Tjayepi. A enige sans we actie, roken naar je wijkkantoro no charabruya. Nooit go naar postparkbank of zo, omdat je wijkkantoro minister je abastructuur keba. Je ab je bestaande organisatie geba, no go trouwen voor potemoro fara. Maar holik de man roko dichtbij. Dus moende we go en dat we arkimoro fara en dat is maar ook isa informatie. Sami want tegen de arkimang, arkibung sami lego uit to over de adressen. Omdat ungo na sa echara bruya. If mi na sipaliwini en mi informatie na sipaliwini, mi adres na sipaliwini,
en ik kom naar foto en ik ga naar Bloemendaal, dan mijn pot adres voor Bloemendaal. Mijn pot sipali wini. Ik me doe verhuizing in een foto naar Bloemendaal, dan kan pot Bloemendaal. In een foto, if je naar Bloemendaal en je verhuist naar Beekhuizen, dan zorg dat je doet een verhuizing naar Beekhuizen. Want dat we kiezen in het DNA-systeem, omdat je niet doet verhuizen. Dat is heel belangrijk, dat atori voor een wijkkantoor kalolo moreboom. Dus geef je juiste adres. If je verhuist, je doet verhuizing naar CBB, dan je moet je €7 adres per je day. Ik hoop dat je maar begrijpt hoe nu. We willen een pura pistori disi. Die afvolk, like de afvolk sabi, dat we makandra vinden plaats naar een IMF, naar sociale zaken. En UNO, like gemeenschapswerker, go erop in voor schrijven van brieven voor sociale zaken. Voor geven aan dat onderbereid, voor ondersteuning naar Chayepi Gidensma. We want tak zo over additie met een week af, omdat we week als we chapruya, dat a heer tori se want cha, ne komt tot uiting. Dus dat me want tegen den kondreman. Oké, dus mevrouw Melcherts, aan de hand van het gesprek, dan kan ik naartoe leiden dat wat er gezegd werd, dat er reden of volgens mij de bankrekeningnummers en al die soorten zaken, naam van het volk is dat niet juist. Het moet vanuit sociale zaken komen. Ja, omdat een project naar sociale zaken, ik kom geef aan een project naar sociale zaken, de sociale zaken hebben structuur. Dus je bankrekeningnummer, dat naar algemeen. En minister tak, je beschikking, ablo, ne lek nou allemaal tak, gimme beschikking mooi jepi. Na je money je lang agi asma. Want if je na abba beschikking, no kisa money karta, no kisa penpas. Dus daarom attack tegen deze ma, una gi je beschikking weg. Una gi je bankrekening, ginawa increase ma. Die penpas aan een ginawa increase ma. En, if van taki, zolang we brieven hoeven de, dan we handtekening voor een minister, door moeselijk lauw. En daarom een reactie voor lek een taki jip wel, want ik ga om een doelgroep voor een jipping. Dus daarom ons schreef een briefje. Kijkers, ik hoop dat dit heel duidelijk is geweest voor u. U heeft het gehoord als iemand naar uw beschikking vraagt of naar uw bankrekeningnummer liefst dat niet door te geven. Pas als het bericht officieel is van sociale zaken. Want minister schrijft dat oplichterslijst. Hij zegt dat oplichterslijst. Dus hij begiet dus maar, niet meer herhalen bakken. Ne gie je beschikking naar de nieuwe increase, maar Melcherts schrijft niet in een belangrijke beschikking. Me abu in uw app, omdat we follow unu, me begeleid unu. Maar mevrouw Melcherts schrijft je nog maar langer je beschikking die na abi. Toch? En dat heeft ze gevraagd, doe het niet. Want het is je geld en ze heeft weer, en ik herhaal het weer, je bankpasje, je rekeningnummer, alles vanaf je sta je af, attack wat oplichters laai. Attack in een programma. En attack toe, if van boskopu kom, lek van de mij dat ja, de man moende, de man ook go naar een postpaarbank, voor lange money gidesma, mitegidesma, minister geeft aan, alle boskopu en kon naar een brievenhoofd, daarom mi belly voor dat we moest los autorigis die a gemeenschap. Dus gemeenschap, we leggen het wel lees, ik hoef van mijn herhaling. Zolang we een brievenhoofd naar de, a boskopu net mop of minister aan het teken, hoe zal ik lauw. Wat minister geeft aan, ze gaat werken met een brievenhoofd naar een handtekening. Dus dat heeft ze aangegeven over binnenland, naar een inheemse, daar heb je wat trataki otaki, wat drape, en moest geteerd de basha naar de kapitein, voor luku, van ding en denki, voor chara dorpu dat is mijn kisakata, dan moet je aan het doen. Kijkers, u heeft het gehoord, dat was mevrouw Melcherts. Mevrouw Melcherts, wij hopen dat dit bericht het gemeenschap succesvol heeft bereikt en ook dat zij het begrijpen en dus dan ook zulke fouten niet maken in de toekomst. Kijkers, wij danken u voor het kijken. Ik ben Krishna en dit was het voor vandaag. Fijne dag.